Als zo'n valkje de haven van Starem uitvat, dan weet je wel dat de familie amper winst heeft, want ze hadden zeiltjes net eens op. Achter een scootje is het dan sa. Het kabbelt maar een beetje. Het koetsje van Elke Dijkstra wol ik net voort, lieke min als dat van Jacob Huisman. Het is 1 uur en het is wienstil op Starem. Helemaal stil. Maar dan komt er een bui Bob Enkhuizen. En dan komt er een liedskoeltje. En dat betekent dat ze op het startskip dan toch maar losgingen. En dat ze om haar heen zorgen dat de scootjes een beetje wien krijgen. Nou, en als ze losgingen op dat startskip, dan is het nog 10 minuten dat de scootjes van start gaan. Voor een route die het eigenlijk exact gelijk is aan die in Sneun in Hielpen, alleen nog hij is omkeerd. Nou gaan ze verder wien naar de Dikta en omheen onder de wien op. En daar moet ze dus starten. Op diezelfde wijze. En als het startskot klinkt, dan zie je naar de posities van de start. En dan zie je dat Sibu Siesling bovenin heel mooi meedraait. Jelle Tals met een heulijn voor. Die had hem helemaal versield. En die maakt aan zijn vrotten om weer om te komen. Maar wat is er aan de onderkant bad? Ja, Peter de Koe. Die is hoe stuurbord starten. En die is voor het hele spul Siller Lans Davri. Ik voor Sibu Siesling dat die komt. Maar dan verderop in het cruiserrek, ja, dan komt Sibu Siesling bij Peter de Koe weer om. En dan leidt Sibu Siesling al 4 voor op diezelfde Peter de Koe. In een machtige haal zorgde dat er naar het eerste plak gaat en eerst om de tonnen gaat. Met een skipje, met een mooi tuigje wat ze vrienden die kregen aan naar een meest dit hier. Walter de Vries, heel verrassend. Eindelijk weer is nu helemaal waardeloos. Die doet het voorlopig wat simpeler. En wat erachter bad, ja, dat is alweer krakkemikkig gedoog. Want iedereen wil eigenlijk wel tegelijk om die tonnen. De jongens van Los, met Jelle Talsma komen om de tonnen. En dan komt daarachteraan de jonge Jasper nog. En dan komt er iedereen. En dan is er uiteindelijk ingen aanvaring. Jacob Huisman hoe stuurboord. En Martin Vlasbloem van de orenkant. En die had heel gauw dadelijk de protestvlaggen erin. Want die moet Jacob Huisman aanvaren. En dat betekent dat er oer bakboord lissend eigenlijk zei van ja, ik ben Joert de baas. En Sjovel, die protestvlaggen die hing het wel vrij rap hier. Nou, Jacob Huisman had ik een protestvlaggen gehad. We shovel verder in uitsturing hoe dat oude Ronne zelf. Maar het wie daar een drokte van belang bij die tonnen. Want iedereen weet wel, je moet bij deze wien voort zien te komen. Nou, dan zie je dat hele mooie veld van de wien op het dik aankomen. Sibu Siesling voor. En Walter de Vries kennen net echt aan te pas komen. Sibu Siesling mij weer een keuzemeisje. Nou, die pakt de stuurboordtonnen. Walter de Vries pakt de orentonnen. En zo is iedereen daar bij die onderste tonnen ree om het komende rak weer in te gaan. Want ze weten wel dat dit het allerwichtigste rak is wat er aan de hand is. Want dan moet je je positie bepalen. Maar het is wel verhipte moeilijk hier in die IJsselmartensjen. Waar zitten dan precies die vlaagjes en waar beweegt het wetter het meest? Walter de Vries, nee, die neemt ik de stuurboordskant van het rakje. En dan komt de rest der achterom. De jongens van Los, Talsma zit alweer voorin naar die hele minnenstart. Dat is verrassend. En dan de rest van het veld. Dat komt er alweer op aan. En ze zijn alweer gelijkwaardig in dat Vaderwiense rek. Maar de ene had een vleugje meer als de oren. Je kan soms 10 meter van elkaar verwijderen zitten. En dan had nog de ene meer wien als de oren. Dat is heel vervelend. Aan de andere kant is het wel heel aardig om het op die wijze uit te zieken. Achter Elke Dijkstra komt hier nog Tony Brundelon. Nou, die zult dus een hele minne wedstrijd varen in de ren van dit zeilskip. Dat doet net Sibu Siesling. Sibu Siesling doet in het tweede cruiserrek 4 voor op de rest. Hij leidt hier bij de tweede keer bovenin te komen. Leidt er al 4 minuten voor op de rest van het veld. En hij weet dat er geen centje pijn meer is. Als de vlaagjes maar een beetje kabbeljen bluwen. En dan bloedt het skip aan de gang. En dan kan er te plak komen. Nou, Sibu Siesling, hij wuift naar de supporters. Hij weet al van dit zit Joert wel in de bossen. Maar hoe komt dat met de rest? Want dat is zelfs de vraag die het nog even gaat. Walter de Vries, ja, die bloedt voorlopig nog op een tweede plakje. Jongens van Los ben daarvoor. En dan daarachter een strijd tussen Peter de Koe en Jelle Talsma. Ze bluwen aan de gang met z'n beiden met Jelle Talsma en Heger. Nou, en dan komt dan de rest van het veld. En Sjors maar eens even. Jacob Huisman, Hendrik Keizer. Dan krijgen we Gele Tadema. Dan krijgen we Sietemeter daarachter, want die komt ertussen. En dan de jonge
Roy Jasper, de Raderroek, Elke Dijkstra en Tony Brundel. Een van de achtersten in dit verhaal. En een van de voorsten, hij bloedt het gewoon. Dat is Sibo Siesling. Hij wint gewoon hier. En het gejuich is voor de man uit Drilst. Want die heeft mij het derde plekje van Sneun. En Joert de Weens natuurlijk een mooie start in het klassement van de IFK's. Op dat moment zien we nog bij de skippen bij de onderste tonnen. En die moesten daar nog omheen komen. Zaakgrut wie Joert het verschil van Sibo Siesling en de rest van het veld. De jongens van Los die weer twadden. En dan Walter de Vries we treden. En dan hebben we nog zo'n soort finiskus. Of het even Jelle Talsma en Peter de Koe. Peter de Koe moest even te vier draaien. Jelle Talsma ging om de trog hier de gang. En daar is het schot voor Jelle Talsma. En dan komt daarna het schot voor Peter de Koe. De nummers 4 en 5. Sibo Siesling viert feest verderop en praat nee over een prachtige race. De meesten van hun gevoel. En de rest van het veld die mat dan nog alle jaar finishen. Duke had uitslag. En dat klopt. Na Sibo Siesling komt Delma Los op een tweede plak. Dan draaien Walter de Vries, 4 Jelle Talsma, 5 Peter de Koe, 6 Michiel Kalsbeek. Dan Siep Meijer, Henk Keizer, Gele Tarema, Martin Vlasboom. Die het protest woen. En komt op een 10e plak Elke Dijkstra, Tom Brundel, de titelverdediger, Joet op een 12e plak. Centimeter Henk Rechts, Jeroen de Vos en als laatste Jacob Huisman dus. Maar 16 punten vanwege een verlend protest. Komen we bij het klassement. En dat is heel spannend in de top 3. Sibo Siesling zit op nummer 1 met 3,9 punten. Daarachter Delma Los met 4. En dan Jelle Talsma met 4,9 punten. Dan valt er een grutgat. Walter de Vries zit 4 met 13 punten. Dan krijgen we Siep Meijer met op de 5e plak Peter de Koe, centimeter. We nemen ze al hier even opgeven naar nummer 8. Martin Vlasbloem, dan Tom Brundel. Michiel Kalsbeek op het 10e plak. Jeroen de Vos, Henk Rechts, Henk Keizer. Gele Tarema, Elke Dijkstra en Jacob Huisman. Nou dus op een laatste plak ik in het klassement.